welcome tweeling. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Month of February is de maand van liefde en we gaan even kijken. Dus, we zien klok, tik, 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 tik. Some sort of a relatie dat jullie hebben met de crave. And, of some sort of a relatie dat jullie hebben met een Ramley of boodschap person en een Leo. Een eind is neer. Een eind is neer. Mensen recognize dat een Leo vrouw en een stier hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. Een heleboel van jullie gaat even achterkomen. Dus de klok en addiction. Sommige van jullie gaat recognize dat een Leo have some sort of an addiction that is either licht en bedrieger. And you recognize that. You recognize that Leo en de crave has a mask op. En deze mensen zijn niet wie ze zegt dat ze zijn. A separation en een eind komt voor some sort of a deceptiveness that a maag en a crave have creëerd. Mensen recognize that a crave have some sort of a documentatie en informatie van een steenbok dat ze moeten niet hebben gehad. En mensen recognize dat een maag en een crave en een mask op. En mensen no recognize. Mensen zien door de illusion van een maag en een crave. It's with buitenlandse mensen, some sort of a contractual overeenkomst dat buitenlandse mensen hebben, dat een Leo heeft gekregen en een heleboel geld gekregen is niet van te passen. Een stiermaker of steenbok vertelt wat precies is gebeurd en wat de tweelingvrouw heeft gedaan. En jullie mensen dat is getrouwd met een crave gaat echt iets krijgen dat een crave heeft een heleboel geld opgenomen. Dat was niet door de bocht, oké? Mensen gingen terug en bekijken een camera en recognize dat een tweelingpersoon heeft some sort of a documentatie en informatie genomen en een heleboel geld verdiend over de rug van een scorpion. Een tweeling persoon en haar moeder hebben heleboel geld verdiend over de rug van een scorpion. Het komt allemaal uit. Dus, nou, het is geen pittige maand. Mensen nou komen achter een heleboel dingen. Waar ligt je geld in de tweede huis, which is goed. Fortune komt terug. Maag en een stier, maag en een boodschap moeten geld even terug gaan betalen aan sommige van jullie. Voor some sort of oneerlijke spelletje dat is creëerd. Nou, een situatie met de auto kunnen ingebroken of schade aan je auto en dat wordt gebalanceerd uit. Een heleboel geld dat de maag en de boodschap heeft genomen, moet de geld aan jullie tweeling even gaan terugbetalen. Problematische situatie opbetalen voor de schade van een auto. Als de auto was gestolen of damage opbetalen. Waar ligt je geld? Ook in de achterhuis. Waar mensen recognize dat een Ramley of boodschap person heeft een young fishgrave of scorpion. Het komt op als een scorpion, maar je kan een fishgrave of een scorpion hebben heleboel geld genomen aan de volste benodigdheid. En het komt op als een Leo vrouw of een Ramley of boodschap person en de kind hebben heleboel geld genomen. Mensen gaan even recognize dat een boodschap of een Leo-vrouw heeft een scorpion verbruikt om een heleboel geld te verdienen over deze persoon rug, oké? So, een probleem waar mensen komen achter dat een Ramley of boodschap vrouw en een fishgrave of scorpion had een heleboel geld verdiend. En daar ligt de geld, je geld. Het is zoiets als geld dat je moet uitkrijgen. Dus een groot onderzoek is geplaatst en de onderhuis dat jullie moeten bekijken is de huis van Waterman, Aquarians, oké? Tweeling mannen, je wordt beschermd van de rechter of je wordt beschermd van een problematische situatie dat je krijgt. En een Leo-vrouw is
terecht bij gekomen. Hoe die have you en je familie opgelikt. Heleboel geld, directe stap nou in. En ik zie verdriet voor jullie tweelingmannen. Jullie tweelingmannen nou kom achter wat ik kreeg en Abraham Lee of boodschappen heeft gedaan. En dames en heren, je gaat het hier zien. It is so, it says, jullie tweeling maken some sort of a karmatische verwerking. Maar it is so, it says, jullie tweelingman wordt beschermd. Maar jullie tweelingvrouw have a problema. Oké? En een probleem voor tweelingvrouw. Dat is een buitenlandersvrouw. Probleem voor mannen dat is getrouwd met een buitenlandervrouw. Omdat deze buitenlandervrouw en zijn moeder heeft wat heleboel geld genomen aan de volste benodigdheid. Dus daar lag je geld in de tweede huis. En de achterhuis. Nou, we gaan het even bekijken. Dus de eerste week hebben jullie de vaderfiguur, oké, de keizenaar, een ramperson, een ramman, en voor een ramman en een jong stier maken een steenbok. Als dit is vader en kind, eind is hier voor de mensen. Deze mensen hebben problematische situaties gecreëerd en in de eerste week kom je daarachter. In de tweede week, je fortune komt terug, waar fortune dat was genomen of gestolen komt best wel terug. Mensen gaan in samenwerken met jullie om de geld terug te krijgen. In de derde week krijg je de energie van de keizerin. De keizerin is je vrouw of je moeder. Heleboel problematische situatie als je vrouw of je moeder is een Leo. Of je vrouw of je moeder gebruikt zijn ego om iets te doen. En heeft heleboel geld verdiend aan de volste benodigdheid. Heleboel van jullie tweeling gaat op zoek naar nieuwe liefde. Omdat je recognized dat je eerlijk of de relatie dat je bent in nou is gestopt. En je gaat daar niet meer aan werken. Maar je gaat op zoek naar een nieuwe liefde. Dus is in je voorthuis van relatie. Oké. Als we bekijken de huizen van vrienden en kennis. Soms soort van informatie komt uit over een vriend of een kennis. Soms soort van geheim over een Leo en zijn partner. Geheim houden. Dus is een situatie in de huis van de vrienden en kennis, coworkers, waar verdriet van deze persoon om heleboel informatie is nou boven water gekomen. Mensen nou recognize wat is hier gebeurd. Dames en heren, de twee eerste week is de energie van lucht. De twee laatste week is de energie van water, emotional situatie. Een project dat sommige van jullie hadden, of een ondernemer dat sommige van jullie hadden aangewerkt en je had veel geld en geld vermist. Nou komt achter wie had de geld genomen. Mensen recognize dat ik kreeg had de geld genomen. Dus zoals jullie tweeling en ik kreeg had gewerkt aan some sort of a project. En mensen recognize dat ik kreeg hebben je opgelikt aan de project. Oké, zoals ik kreeg. Zit geld van de project te nemen zonder dat je het weet. Of als je had een bankrekening met deze kreef heb je opgelegd. In de huis van de tweede huis, balance komt met je financial status. Omdat mensen recognize dat een kreef en een Leo had je opgelegd heleboel geld. Deze kreef en deze Leo komt van het buitenland of die hebben collaboreerd om jullie teken te werken en heb je opgelegd, maar de geld komt terug omdat je krijgt help en balance om je geld terug te krijgen. Dus dit is fortune in de huis van geld. Oké. Thuis. Een tweeling, een kreef is nou in de ziekenhuis. Mensen recognize dat een kreef heeft samen met de tweeling en een maag gewerkt. And mensen recognize dat een tweeling had jouw teken gewerkt. Een maag hebben sommige van jullie teken gewerkt. Een tweeling heeft sommige van jullie teken gewerkt.
Verdriet voor een maakpersoon. Een maakpersoon recognized dat ze is nou gepakt en een eind is hier. Verdriet voor een maakpersoon. A crave person now recognized dat some sort of a samenwerking dat ze had gedaan met jullie tweeling, hebben ze nou in problemen gebracht. In the house van de repetition, je repetitie, a crave probeer je repetitie kapot te maken and create some sort of a fraud, logens and deceptiveness. A crave, mensen nou recognize dat a crave en a Leo had de waarheid niet gesproken over some sort of a project and some sort of a contract dat ze heeft, en mensen recognize dat deze crave en deze Leo draagt dezelfde contractual overeenkomsten as a Stenbock, and mensen now recognize that there was some sort of a fraud that was created by a Stenbock on the name of project, and a crave and a ram have it gedaan. Als we bekijken je huis tweeling, in je huis tweeling, jullie tweeling heeft mee te maken met je vrouw, dat is van uit buitenlanden, of buitenlanden vrouwen. Dat is een tweeling. Je gebruikt je ego en nou ben je in een heleboel problemen gekomen. Omdat jullie buitenlanders vrouw heeft geld dat was voor een Stenbock vrouw gegeven aan een leiervrouw. Dat was niet van door de bocht. En mensen nou recognize dat jullie tweelingvrouw heeft het gedaan en creëert some sort of a contract voor een leiervrouw. And the contract word behind ook. Here in the seven house. In the seven house hebben wij mee te maken met communicatie over some sort of a contract dat jullie tweeling had opgewacht, komt niet binnen. Mensen nou recognize dat een weeskal had heleboel geheim en een weeskal hebben data en informatie van een Stenbock aan jullie tweeling gegeven en die cancel de contract van jullie tweeling. Dus jullie tweeling, either je advocaat of is niet advocaat, het is echt dat een weeskal was degene dat heeft een documentatie genomen, omdat daar is nou bewijs aan een camera om te zien dat een weeskal was degene dat heeft some sort of a contractual overeenkomst genomen en aan jullie tweeling gegeven. Dat was niet door de bocht. Heleboel documentatie en informatie komt. Tweelingvrouw wordt ontslagen samen met een waterman. Vrouw over fraude. Fraude van documentatie, informatie, corruptie komt op. En het is in de 12 house. De 12 house is corruptie met de ambtenaar. En zoals jullie tweeling zit, some sort of a corruptie. En onderzoek te bekijken en recognize dat een watermanvrouw en een tweelingvrouw kunnen iets had gedaan dat was niet door de bocht. En de rechter nou stond stevig in zijn schoenen en heeft data en documentatie gekregen. En ik zie zorgen voor jullie tweelingman. Jullie tweelingman wordt beschermd omdat jullie tweelingman gaat even recognize dat de geld is, een Leo-vrouw is degene dat heeft de geld genomen, omdat de Leo-vrouw kreeg een Scorpion person naam op en hebben, zoals de belastingdienst of de sociale dienst opgelicht heleboel geld om te zeggen dat haar kind is een Scorpion en mensen recognize het is niet waar. En ik zie dat de sociale dienst en de belastingdienst gaat het geld even terugnemen van deze Leo-vrouw, Ramley of boodschappenvrouw, omdat deze vrouw heeft een kind opgegeven en de kind is niet van haar, omdat ze gebruikt iemand anders documentatie. Je komt achter alle deze dingen en je wordt van je slap af. Je denkt, waar was ik wanneer alle deze dingen gebeurden? En mensen gaan even recognize dat je vrouw is houdt van geld. En je vrouw creëert mogelijkheid om mensen op te lichten. En doordat ik zie dat mensen en de rechter gaan je helpen om heleboel geld terug te krijgen, jullie tweelingman, van wegens door je vrouw, dat is een buitenlandse vrouw,
geconnect met some soort van organisatie dat heeft een heleboel geld van jou en vrienden en kennis van jou genomen om de volste benodigdheid, beoordelen aan je liefde, je nieuwe liefde, of beoordelen aan je vrouw, of beoordelen aan een familielid, omdat die hebben mensen heleboel geld opgelegd aan de volste benodigdheid. Dan als we bekijken de huis van de Scorpion, mensen recognize dat Elia, Ramli of boodschappenvrouw, had de waarheid niet gesproken en had als Scorpion data en informatie genomen en had heel veel geld verdiend om de volste benodigdheid. Mensen nou komen achter wat deze vrouw heeft gedaan. Deze vrouw hebben als Scorpion opgegeven dat de Scorpion was haar kind en mensen recognize het is niet waar. Deze vrouw had heleboel geld. Either van de Belastingdienst of van sociale dienst gekregen voor een Scorpion en de Scorpion is niet haar kind. En de Raad van Fortune, je eindigt aan een positieve behandeling, maar als Steenbokman wordt je grootste vijand. Dus het is positief beëindigen voor meestal van jullie, maar meestal van jullie gaat recognize dat je was in some sort of a karma met de Steenbokman. En deze Steenbokman en zijn partner of zijn kind hebben iets gedaan dat was niet door de boek, omdat deze Steenbokman hebben either je kind of jouw verdrietig, some sort of a problematic situation as you was getrouwd met deze Steenbokman, of deze Steenbokman heb je iets onterecht gedaan in het verleden. Het komt nou uit en ik zie dat deze Steenbokman wordt je grootste vijand, oké? En mensen gaan nou recognize this. Oké, dus verdriet voor een Leo-vrouw. Omdat een Leo-vrouw heeft gehoopt voor heleboel geld en nieuwe contractual overeenkomsten, gaat niet gebeurd. Omdat mensen recognize dat deze Leo-vrouw gebruikt de gegevens van een Steenbok-vrouw aan haar ondernemer. Of een Steenbok aan zijn ondernemen. En mensen nou recognize dat een stierman is de stierman en zijn vrouw is degene dat creëert deze fraude. Omdat mensen recognize dat is heel veel data en informatie dat was genomen van jullie tweelingman computer. Zodra deze mensen kunnen zoveel data en informatie van een Steenbok krijgen. Dus de rechter gaat jullie tweelingman beschermd, omdat ze recognize dat je hebt het niet per se gedaan. De rechter recognize dat jullie tweelingman was niet van op de hoogte, dat je vrouw en haar moeder en de maagman was op je computer en te hebben data en informatie over een Steenbok van je computer werd gehaald. Dus het is zo, it says you can on your phone, deze mensen was on your phone en dat soort dingen en het komt even boven water. Verdriet voor een ramman en zijn zoon of dochter, dat is een stiermaak of Steenbok. Verdriet voor een leeuwvrouw, omdat ze hebben heel veel data en informatie over een leeuwvrouw gekregen. En iets over een leeuwvrouw probeert iemand some sort of a contractual overeenkomst te krijgen. En mensen recognize dat deze leeuwvrouw gebruikt iemand bedrijfinformatie voor een heel lange tijd. En dat zij is niet de juiste persoon. En hier is een situatie waar een ramman heeft deze leeuwvrouw of koppel geholpen door de verbruikster van iemand anders bedrijfinformatie. Oké? En het komt even boven water. Je fortune komt terug, dus onverwacht geld komt terug aan uitbetalen om iets. Oké, en uitbetalen, dat heeft mee te maken met misschien je de reis geboekt, het is niet doorgegaan. Misschien je hebt schade aan je auto uitbetalen voor de verzekering. Maar iets waar geld dat je moet uitkrijgen, je hebt het niet gekregen, het wordt uitbetaald. En dat is best wel goed. Dan in de situatie met je huis, mensen nou recognize verdriet. Verdriet is hier voor een kreef en verdriet voor een maag. En een maag en een kreef hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. En sommige van jullie tweeling is nou
zo verdrietig over wat de kreef heeft gedaan. Sommigen van jullie tweeling dat is getrouwd met de kreef gaat even op te komen dat een kreef en een maag hadden een affair. Oké, en een kreef en een maag hebben je tekengewerkt en jou opgelikt. En mensen komen daarachter. Verdriet omdat mensen recognize dat mensen recognize dat een kreef hebben een Stenbock reputatie zit te kapot te maken. Mensen nou recognize dat een informatie dat was op sommige van jullie computer al het is in aanraking gekomen met de Stenbock en hun data en jouw data tweeling was verbruikt. Oké, en mensen gebruiken de data om een nieuwe zaak te creëren, geld te verdienen en dat soort dingen, contractual overeenkomst te creëren onder volste benodigdheid. En mensen recognize dat de data en informatie kunnen van een tweeling computer of your computer of een Stenbock computer is weggegaan. Oké. Some sort of a rise contract that a waterman probeert te create. A waterman probeert te create some sort of a news, a rise contract en geeft documentatie in. En mensen recognize dat de documentatie is voor een Stenbock vrouw wat die man heeft gebruikt. Dus een waterman wordt gepakt. En een tweeling komt achter dat de data dat een waterman of de data dat jullie tweeling man-vrouw verbruiken om in Nederlands te komen, is van een kennis van jou, is voor een Stenbock. Oké, dus is wat gebeurt is dat some sort of a rise document. Jullie tweeling vrouw gebruiken om in Nederlands te komen, was de contract en de family data en informatie van een Stenbock person. En je bent van jezelf afgekomen omdat nou de rechter staat op en recognize dat je vrouw heeft een vriend of een kennis of je zus of zo rights document informatie verbruikt om in Nederlands te komen. En jullie tweelingman is zo, wat? Hoe hebben ze dit nou gedaan? Dus de rechter gaat, politie gaat een heleboel vragen stellen aan jullie tweelingman. Vanwege dat ze is nou achtergekomen dat je vrouw vanuit het buitenland gebruikt en onder Nederlandse persoon data en informatie in Nederlands te komen. Okay? Nieuwe liefde komt best wel en sommige van jullie dat is in some sort of relatie met de kreef. Je gaat even recognize dat die kreef had niet van jou gehouden, maar gehouden van een heleboel geld. En de kreefmoeder, dat is een Romley of Boodschatter, is nou gepakt. Omdat deze vrouw iemand anders data en informatie verbruikt. En hebben een Scorpion informatie opgegeven bij de sociale dienst en belastingdienst om geld te krijgen. Mensen nou recognize wat is gespeeld en wat die mensen heeft gedaan. Verdriet voor deze vrouw om de mensen recognize dat die vrouw zit te liggen aan bedrieger. Oké, heleboel van jullie tweelingman, een Stenbockman gaat je grootste vijand worden, omdat mensen recognize dat deze Stenbockman had gecollaboreerd met een Romley of Boodschatter om some soort van documentatie en informatie om deze vrouw te geven. Dat was voor iemand anders. Nou, hoe dit is bijgekomen is dat mensen recognize dat een stierman have iets gedaan in het verleden dat was niet boven water. En nu het komt allemaal uit omdat een onderzoek is geplaatst omdat justitie is in de huis van de waterman. Dat betekent dat is onderzoek, belastingdienst, overheid, dat soort van ding. En recognize wat precies is gebeurd. Heel veel van jullie tweeling zit some sort of a karma met een stiermakende Stenbock te afwerken. Deze persoon is je grootste vijand. Dus pas hier op tweeling, omdat deze persoon recognize en have een heleboel data en informatie
over jullie en wat jullie hebben gedaan, oké? Dus, als we bekijken een eind voor de relatie tussen een ramman en een stiermaker of steenbok, misschien deze ramman had collaboreerd. Misschien de stiermaker of steenbok is een kind, maar dit is een jonge persoon vanuit. En deze persoon gaat even tegen die vader zeggen, ik wil hier geen meer contact. Of deze jonge persoon gaat even zeggen, alsjeblieft, bel me niet of connect niet met mij, omdat ik ben zeer van mijn slaaf afgekomen om de problematische situatie dat je hebt mij trek in gebracht. Dus ik zie dat de vader, dat heeft een kind, dat is een stiermaker steenbok. Deze persoon gaat zeggen, ja, ik wil hier niet meer, geen meer contact met u, vanwege wat deze problematische situatie heeft mij hierin gebracht. Nou, een heleboel data en informatie is hier nou boven water gekomen. Mensen recognize dat een ramman hebben samen met een Leo iets gedaan dat was niet door de bocht. Mensen nou recognize dat soms soort van zaken dat ze zegt, of soms soort van ondernemen dat ze hebben gecreëerd, is niet van ze. Dus een heleboel problematische situatie van je vader of voor een ramman. Omdat ze hebben nou data en informatie over hij en een Leo. A balance is nou gebracht omdat soms soort van nieuw offer komt in voor jullie tweeling, omdat jullie tweeling had iets kwijt geraakt of een eind verkocht naar iets. En ik zie dat de steenbok ga je helpen om deze situatie in balance te brengen en help je om over je emotie een nieuwe start aan jou te geven, oké? Sommige van jullie tweeling gaat even recognize dat je vrouw, dat is een crave, heeft iets te maken met de vermis van je kenniszoon, dat is een scorpion. Jullie gaan daar achter komen. Nou, mensen recognize dat some sort of a contractual overeenkomst dat jullie tweeling vrouw hebben, is niet van ze. Dat de data en informatie is voor een steenbok, een persoon. Dus some sort of informatie dat een tweelingvrouw, jullie tweelingvrouw, heeft data en informatie. And it is niet van jou, it is voor een tweelingvrouw. Mensen recognize that there was a fraud that was created with documentatie en informatie of een tweelingvrouw en haar kind. En jullie tweelingvrouw hebben het gedaan, omdat de vrouw kunnen de data en informatie aan jou gegeven, omdat je hebt het opgevraagd aan de volste benodigdheid. En je kunt je macht verbruiken. So it says, je bent een ambtenaar en je hebt je macht gebruikt door steenbokvrouw en haar kind data op te vragen aan de volste benodigdheid. En je wordt gepakt hiervoor, omdat mensen recognize, het is niet omdat hier in de huis van de waterman, this is de neken van zwaarden. De neken van zwaarden is dat jullie tweelingvrouw wordt ontslagen van een overheidsinstantie om de data en informatie of some sort of data dat je hebt aangevraagd van een steenbok. Je hebt het geaccess en aangevraagd door de ego. Dat betekent dat iemand vraagt je het om te doen en je hebt deze persoon data en informatie doorgegeven. Dus het is zo, het is je werkt als een ambtenaar of je werkt in een gemeentehuis en die gaat even recognize dat u was degene dat access de data en informatie van de steenbok en zijn kind. Dus het is een situatie waar de justitie is in de 12th house. De 12th house is de huis van Waterman. De Waterman house is de huis van ambtenaren. Dat is gemeente, dat is de belastingdienst, dat is politie en dat soort van situatie. En het is douane en dat soort van situatie. En die gaat nou even achterkomen dat jullie tweeling hebben het gedaan. En dat je gebruikt je macht om dit te doen, omdat je had geen
de persoon heeft geen fraude, geen niks gedaan. En het is een situatie waar jullie wachten met mensen, heeft deze person data en informatie geaccess aan de volste benodigdheid. En nu mensen in authority recognize dat jullie tweelingvrouw was degene die heeft het gedaan. Jullie mannen dat is getrouwd met een buitenlandse vrouw. Je komt achter dat deze buitenlandse vrouw documentatie en informatie is niet van ze. Oké. Beoordeling. Groot beoordeling voor een ramlie of boodschatte vrouw. Omdat mensen recognize dat een ramlie of boodschatte vrouw uit een scorpion data en informatie verbruikt en heeft heleboel geld verdiend aan de volste benodigdheid. Groot beoordeling komt op aan deze persoon, omdat mensen recognize dat deze vrouw en haar kind, dat is een visgrave of scorpion, hebben iets gedaan dat was niet door de boek. En deze vrouw en haar kind is connect met jullie tweeling mensen. En directe en gaat best wel zien de connectie tussen deze vrouw en hoe deze vrouw kunnen zoveel geld verdienen. En het is zoiets als is je vrouw en haar moeder en soms soort van fraud. Al deze mensen hebben geld verdiend aan de volste benodigdheid. Dus het is een heavy maand voor jullie. Dus waar zit de beste, dus de tweede huis? Tweeling en stiermensen, het ziet goed uit voor jullie. Tweeling met je geld, het ziet goed uit. Tweeling die willen auto kopen, yes, gaat daarvoor. En voor mannen, zoals als director of de overheid kan je beschermd. Tweeling mannen, als je bent een Nederlandse, die gaat je beschermd. In de huis van karma, ik zie dat je zit karma met een steenbokman. En ik zie dat deze steenbokman wordt je grootste vijand, tweeling. Oké. Another good house is de 8th house. De 8th house van work, als je werkt vanuit huis, this is good. And new contractual overeenkomst, als je bent op zoek naar een internationaal bedrijf en je hebt gesolliciteerd of in een overheidsinstelling, yes, een new contractual overeenkomst. En dit gaat je veel meer betalen dan wat je verdient. Dus veel meer geld komt in de family, oké? This is positive. Dus geld zit in je 6th house, tweede huis, 6e huis, new contractual overeenkomsten en in je huis. En tweeling dat hebben zaak, het gaat goed komen en ik zie dat profit komt binnen voor jullie en dit is best wel goed, de raad van fortune. Maar een heleboel van jullie gaat recognize dat een steenbokman in het buitenland gaat je grootste vijand worden, oké? Geld zit goed, want je krijgt geld terug. En een heleboel van jullie tweeling gaat op zoek naar een nieuwe relatie. Omdat je recognize dat je huwelijk is over. Je recognize dat als je was getrouwd met een buitenlander kreeg of een andere tweeling van buitenland. De contract of de overeenkomst of de huwelijk of de samenleving contract is nou behind vanwege dat deze kreeg of tweeling van uit het buitenland hebben fraud gecreëerd en mensen hebben deze mensen gepakt en cancel de contractual overeenkomst, dus de huwelijkse samenleving contract, dat soort of ding van de fraud wat ze heeft gecreëerd. Dus het is een zwaar maand, maar de rechter is hier in je voordeel als je bent een man, een tweeling man, maar als je bent een vrouw niet. Omdat jullie tweelingvrouw en een buitenlandse tweelingvrouw heeft documentatie en informatie ontvangen. Dat was voor een steenbok en mensen recognize dat een weeskal met de camera. Mensen gingen terugkijken aan de camera en recognize dat een weeskal is degene dat access some soort van documentatie van een steenbok en geef het aan een
jullie tweelingvrouw, die nou recognized dat haar weeskol is degene, omdat ze hebben het on camera en ze hebben deze person on camera gevonden dat deze person is degene. En van daaruit jullie tweelingvrouw some sort of a contract overeenkomst wordt beëindigd vanwege doordat de rechter recognized geheim gehouden tussen jullie tweelingvrouw en een weeskolvrouw en wat jullie hebben gedaan. Dames en heren, ik hou van jullie. Ik wens jullie een fijne week toewensen. Maand. Het is een maand van februari. Ik hoop dat mensen dat is op zoek naar nieuwe liefde, dat nieuwe liefde komt binnen. Namaste, tot de volgende keer. Niet vergeten om te abonneren en thumbs up. Namaste.